Ons onderzoek betreft mensen met ME/CVS van alle soorten ernst. Het gaat erom of de diagnose ME/CVS is gesteld door een behandelend arts of een behandelend medisch specialist. Ontsteking in de hersenen en het ruggenmerg zien we bij ziektes als multiple sclerose. Die ontstekingen bij multiple sclerose ontstaan doordat de afweer de hersenen aanvallen, het myeline in het bijzonder. Bij ME/CVS hebben we daar helemaal nog geen aanwijzingen voor gevonden dat dat gebeurt. Dus ik denk ook niet aan geneesmiddelen tegen ontstekingen. We zijn nog in de beginfase. We hebben de eerste 6 breinen van mensen met ME/CVS binnen. We zijn die nu aan het onderzoeken. We zien wel veranderingen in gliacellen. Wat voor veranderingen dat precies zijn, dat moet nog blijken. Als we precies weten wat er verandert, dan kunnen we gaan kijken of we dat kunnen terugdraaien. Antivirale therapie is pas een optie bij ME/CVS als we weten dat een virus de oorzaak is van ME/CVS. Op dit moment weten we dat nog niet. We weten de oorzaak van ME/CVS überhaupt niet. Maar als het een virus is, dan zou een antivirale therapie natuurlijk een oplossing zijn. Maar laten we eerst maar eens kijken of een virus betrokken is. De hoop die ik kan geven, ik wil eigenlijk beginnen met het feit dat het fantastisch is dat vanuit de overheid ZonMW geld is vrijgemaakt, pas onlangs, voor onderzoekers om onderzoek te doen naar ME/CVS. Dat was daarvoor niet zo goed mogelijk. Nu komen we verschillende onderzoekers van verschillende expertises bij elkaar in het NMCB-consortium. Die praten met elkaar. We hebben nu financiële middelen om ons onderzoek te starten. Wij hebben financiële middelen om hersenen te verzamelen en erin te kijken. En het is fascinerend om te zien wat voor wetenschappelijke discussies tussen de onderzoekers ontstaan over de oorzaak van ME/CVS en wat er misgaat, wat de symptomen van ME/CVS veroorzaken. En het is pas het begin nu van gericht ME/CVS-onderzoek. Al in deze luttele maanden, want het is nog maar een klein jaar, vinden verschillende onderzoekers al veranderingen bij mensen met ME/CVS, wat ik als onderzoeker indrukwekkend vind. En daarmee is het natuurlijk dan ook hoopvol voor mensen met ME/CVS, dat er nu echt wordt gekeken naar de biologie van ME/CVS. Wat verandert er in de spieren? Wat verandert er in de afweer? Wat verandert er in de hersenen? En dat is dan ons onderzoek. Wij zien ook al veranderingen. We hebben nog maar 6 breinen, we moeten er meer hebben. Daarom hebben we ook een hersendonorprogramma. Ik zou bijna mensen willen oproepen om het te overwegen om hersendonor te worden. Maar hoe meer onderzoek naar wordt gedaan, hoe completer het plaatje gaat worden. Dus ik denk dat het heel hoopgevend is dat er nu onderzoek gericht naar ME/CVS gebeurt. Ik wilde eigenlijk ook nog aan toevoegen dat we nu ook meer syndromen zien, zoals long-covid en Q-koorts, waarbij soortgelijke symptomen zichtbaar zijn die moeilijk te duiden zijn, maar heel belastend zijn voor de mensen. Waardoor ook de algemene aandacht naar ME/CVS toeneemt. En het is erg, maar je hebt altijd weer geld nodig voor het onderzoek, waardoor er ook meer middelen beschikbaar komen. Dus ik denk dat we aan een belangrijk begin staan van een zoektocht naar de oorzaak en behandelmethodes en betere diagnostiek voor mensen met ME/CVS. En ik denk dat dat zeer hoopvol is. Jarenlang denk ik dat er gewoon niet gericht onderzoek werd gedaan naar ME/CVS. Dat is verschrikkelijk. Maar nu is dat veranderd. Hoopgevend dus.